We zijn al zeker 15 jaar bezig met biologie in de grizzanteteelt. En het is best een uitdaging, want het is een korte teelt. Het staat 9 of 10 weken in de grisant. En in de tussentijd moet je een heel leger klaarzetten voor eventueel trips of luis of meneervlieg. En dat is met vallen opstaan, maar we komen toch elk jaar een stapje verder. De grootste uitdaging in de grizzanteteelt is trips. En trips zorgt voor schade in het gewas, maar voornamelijk in de bloem. En die bloem is natuurlijk heel erg belangrijk. En als daar schade in zit? Daar kan ik hem niet meer verkopen. Daarnaast heb je trips ook het nare eigenschap, die kan ook een virus overdragen. Tomatenbronfreckenvirus. Als dat in op je tuin komt, dan besmet het in de tijd heel je tuin. Dus probeer die tripsaantallen zo laag mogelijk te houden. We zijn vier jaar geleden begonnen met Mondorensis uit te zetten. En omdat de een kortdurend gewas is, probeer je een eigen kweeksysteem in je gewas te krijgen. Dat doe je door middel van powerfood elke week uit te strooien bovenop de gewas. Zodoende krijg je een heel leger van mondarenses en die zorgt eigenlijk voor een basisbestrijding in je gewas. Die mondarenses gaf wel een bestrijding, maar je zag door het jaar heen dat die trips aantallen opliepen. Dus je was elk najaar genoodzaakt om toch weer een blok chemisch te doen. Dat wil je eigenlijk helemaal niet, maar als je dat niet deed dan vlogen die trips eigenlijk uit de bocht zou je kunnen zeggen. Spuiten is zeker niet de oplossing, alleen soms ben je genoodzaakt om te gaan spuiten. Je wil je gewas niet opgegeten hebben door insecten en plagen. Dus dan moet je spuiten. Maar je zou het naartoe willen naar een systeem waar je jaar rond biologisch kunt doen. Dan ben je groen en duurzaam. Conrad adviseerde ons om oriënsen uit te zetten in het gewas, in combinatie met Powerfood om een leger orius op te bouwen in het gewas. En het voordeel is, die eet volwassen tripsen ook op. We zijn bij Lindvrouwers dit voorjaar gestart met oriënten. Voor de tripbestrijding gebruiken zij direct na planten in uitzendschema van Monderensis, Orius en Powerfood Plus. Monderensis en Powerfood Plus worden hier automatisch verstrooid via de Unimite verblazer aan de monderil. Het uitstrooien van Orius roofvansen kan automatisch of met de hand. Dit kan omdat deze biologische bestrijder zich makkelijk verplaatst door het gewas. In de winter zitten we bij Linflowers Vijf roofvansen per vierkante meter uit en in het voorjaar 10. Normaal heeft het beestje Orius stijfmiddel nodig om zich te ontwikkelen, maar dat is in het jonge gewas niet aanwezig. Door het bijvoeren met Powerfood Plus kan de Orius-populatie zich nu ook in het gewas goed opbouwen. Het voordeel is dat dit type Powerfood geschikt is voor het bijvoeren van twee biologische bestrijders, Orius en Mondarensis. We starten dus direct aan het begin van de jonge teelt met de klaarstomen van de populatie biologische bestrijders. Dan staan alle natuurlijke vijanden op tijd klaar voor de bestrijding van de eerste tripsen wanneer deze zich in het gewas vertonen. Orie strooien we maar eenmaal per teeltronde. Monderenses en Powerfood herhalen we vaker, we hebben het hele jaar tellingen verricht en gecontroleerd hoe de Orius het deed in het gewas. We hebben continu jonge Orius teruggevonden. Wat betekent dat de populatie zich goed en snel ontwikkelde door ze bij te voeren. De tripsbestrijding met Oris erbij is goed gegaan. We hebben gezien dat de tripsaantallen deze zomer laag bleven en richting het najaar, winter bleven we op een lager niveau. Dus we zijn tevreden. Op drie van de vier kwekerijen bij Linflowers kunnen we nu biologisch de winter door. En dat voor het eerst. Op één kwekerij moesten we het helaas afbreken. Dat kwam niet door de trips, maar door de wans. Wans blijft gewoon een heel lastig beestje. De wans vliegt zomers binnen door de luchtramen. En die komt op het gewas, die pikt aan het gewas. En die kun je alleen maar chemisch bestrijden. En als je chemisch bestrijdt, omdat het een broertje is van de Orius, gaat de Orius ook mee dood. En dat wil je natuurlijk niet. We hebben één rondje chemisch gedaan, maar we zijn 1 december alweer begonnen met biologie. Mede omdat we de inzet van oren zoveel vertrouwen geeft in combinatie met powfood Dat we al zeggen van joh, we gaan nu alweer snel met biologie beginnen. De laatste jaren neem je enorme stappen en soms moet je twee stappen vooruit zetten en dan moet je weer eentje terugnemen. Maar hoe je het of wint of keert, we gaan vooruit. Insectengaas is naar onze mening een stap voorwaarts. Daarmee kunnen we het net nog dichter sluiten en die wans kan niet meer naar binnen komen. Want wans blijft gewoon een heel lastig beestje. Insectengraas zorgt ervoor dat alle grote insecten buiten blijven. En we hebben daar nu een klein beetje ervaring op gedaan, maar we zeggen we moeten toch versneld doorstappen. En dat hebben we gedaan dus door een andere kwekerij ook insectengraas te kopen en er wordt vanaf één maat geïnstalleerd. We zetten nog meer in op biologische bestrijding. Want, naar onze mening, is dat de enige manier om hierin verder te komen. We willen nog duurzamer, nog groener, omdat de omgeving dit van ons verwacht. En ook onze klanten verwachten dit van ons. En ik heb er zelf eigenlijk ook wel uh, vertrouwen in dat dit de enige weg is waar we naartoe moeten. Want spuiten is nooit een hobby geweest. Wij hebben als kwekers de ambitie om steeds duurzamer te gaan. En daar heb je samenwerking bij nodig en die samenwerking hebben we gevonden met Royal Brikman en Agrobio. En dan is het van levensbelang om daar goede communicatie tussen die partijen te hebben. Om elke keer een oplossing te vinden voor een plaag die opduikt. We zijn begin december ook weer gestart met een nieuwe proef. En dat is PowerFood Turbo, een nieuw type voer. Zodat we weer proberen sneller een oriz-populatie in het gewas te krijgen. En zo is het elke keer weer testen en kijken hoe kunnen we weer een stap vooruit zetten.